Аз казвам Невена и съм доброволка към Fair Work. So we are now at Albert Kauf Market, trying to spread some information to give our leaflets to people here with their rights in labor rights, and also information if they need any kind of help or support, how to contact us. I think that the key for the good cultural mediation is the trust, so we can build a bridge between the migrant workers and the institutions in Netherlands. It's very, very important to have trust in someone when you have a problem, and if it's someone who's part of your community or has the same background, then it's just easier. In construction, also a lot in agriculture, commercial cleaning, a lot of people are working domestic cleaning, but very often I also see it online, they're just looking for a job. So for instance, this is Bulgarian in Netherlands, big group online, and sometimes I just post online if I find an interesting article about labor exploitation, and I also put some information what's human trafficking, so people can read it, and even if they're not interested in, they can just have an impression. Mensen die uitgebuit worden, durven niet snel met hun verhaal naar buiten te komen. Fair Work zoekt sinds 2006 met behulp van Cultural Mediators naar slachtoffers van mensenhandel in Nederland. Cultural Mediators zijn mannen en vrouwen die afkomstig zijn uit verschillende delen van de wereld en naast de Nederlandse ook een andere taal en cultuur kennen. Ze doen veldwerk op plekken waar migranten in Nederland bij elkaar komen, zoals winkels, kerken, culturele verenigingen en op het internet. Cultural Mediators kennen de Nederlandse samenleving en kunnen zich goed inleven in de situatie van migranten in Nederland. Ze kunnen op een laagdrempelige manier contact maken, zijn niet bedreigend en worden snel vertrouwd. Via de Cultural Mediators komen mogelijke slachtoffers van mensenhandel in contact met Fair Work. De medewerkers van deze onafhankelijke stichting zorgen dan voor verdere ondersteuning en begeleiding. Soy Nayib Aguirre, soy mediador cultural y hago trabajo voluntario para Fair Work. Soy Andrés Restrepo y trabajo como mediador cultural para Fair Work. Ik vind het belangrijk dat er veel mensen kunnen bij ons ook samenwerken en elke verschillende taal als cultureel mediator. Want zijn mensen dat niet vertrouwen als in een andere taal besproken wordt. Dus wij krijgen gewoon vertrouwen van mensen, ik als Spaans spreker, van mensen die Spaans spreken. En wij kunnen een brug zijn tussen de personen en de stichting. Pues la verdad que me parece muy buena idea que existan estas organizaciones en este país, porque la verdad es que uno cada vez escucha más de abusos al trabajador, tanto de remuneración como de... Er wonen zoveel migranten in Nederland die worden uitgebuit. De werk van Fair Work is heel belangrijk.